positief. Beter als verliezen hier. We hadden een jaar lang om werken om het slagje te laten te jaren met de mierskip. En dat is slagen, kunnen we constateren. Dus daar ben ik heel tevreden mee. De ierwissel is intussen verliezen tijd en de nacht van 2022 op 2023 verroen relatief rustig. In elk geval zonder grote ME-inzetten. Burgemeester Oebele Brouwer belibbe, Likos Kramer, weer een ouderwets ortenij zonder een soort sores. Ja, het is natuurlijk altijd heel bijzonder. De dag zelf bij een heel soort kabietploegendeel. Prachtig, het waar mindjes wat minder. Maar de shostware dit is mierskip, meisje de honden voor, hartstikke knap gong. En jongens, ik aardig. En we staan nu voor de tinten, zus te veel, 1200 man binnen West. Als ik het initiatief helpt het wel om het meisje veilig te houden. Want veiligheid, daar wie in de oren naar ortenij nogal wat uit te dwaan. Het is de drugsbezette dag in het ier voor de helptjensten. Korpschef Henk van Essen had na oren van ortenij daar een landelijk vuurwerkverbod oproepen, likos verskate eegartsen. Op meerdere plekken in het land wie dat verbod al van krijgt. Ja, nou 12 gemeenten hier dat. Nou, kost natuurlijk, dat kost verschillend, dat waarneert. Als het wel verkeerpje maar net oorstekken. Dus ik in Nijmegen, Apeldoorn, Amsterdam. Het is volop sketten. Ik lood er net in dat een gemeente dat regelen matten. Dus als ze zeggen, ja, maar de oorgemeente doen het mooi en ze wiezen hasten den daar. Als we dat daar komen, dan moet dat beslist worden op landelijk niveau. Als we zeggen, wij willen geen vuurwerk meer hebben, dan moet dat in Den Haag beslist worden. Is het dan te handhaven? Dan moeten we dan maar zien. Maar zo net naar al die gemeenten. En ik moet heel eerlijk zeggen, als het gaat, zoals we het nou met deze ierwissel handhaven, dan ben ik net ontevreden. Ik snap heel goed dat benamelijk ik eegartsen erop wijzen van jongens, denk er nou om. Maar nou weer iets verbieden, ja, ik geloof net dat dat echt beter wordt. Nou ja, en de 2 jaar hiervoor, de corona-art en hij zat jouw naam. Doe wie er ook een vuurwerkverbod, maar als je dan in de loft zeggen, wie het volgens mij ook net heel rustig. Nee, en dat is mijn grootste bezwaar. Als je iets verbieden, dan moet ik handhaven. Nou, we zijn in Nederland heel sterk in het verbieden van dingen en vertellen wat nou wordt, wat moet. Maar als er dan iemand het hem net onhoudt, ja, dan is het alweer in en on en dan doffen we maar niks. Je we door de kant maar op. En daar maak ik een keer van nou. Dus als je nou zegt, we gaan een vuurwerkverbod instellen en we gaan het echt strak handhaven. Dus iedereen die pakken we aan en stevige boetes en dat ik net meer knalt op bord, nee, ja, dan ieder wat voor te zeggen. Maar ik geloof net dat ze dat slagen. Ik denk gewoon, je kan wel een verbod instellen, maar handhaven, daar gaat het om. En het gaat er vooral om ervoor te zorgen dat illegale vuurwerk het oppakt wordt en ik van strutten giet. Op een paar vreugdevierkens in de regio bleven de kruisingen zo goed als vrij. En doordat Kramer na een tarriering met de dwarpen werd het de vorige keer misgie tegen goed. Wat we eerst maar zien, we toch de soort vragen die te zien omtrent het optreden van daarmee. En ik probeer mensen weer de lelijke oer. Wij hebben daar het gesprek met elkaar aangegaan, met open vizier. En dat het wordt dan een tanadering. Waar we toch een aantal mensen, de meesten er toch een streep onder zetten konden. Nou, samen onder het net, maar hoe willen we het dan al? Nou, en vanuit die meerskippelijke beleving met elkaar het men het oppakt. En dan zie je dat op een heel soort dwarpen, met name in die dwarpen met het vrienden die misgeerd is. En dan wil ik toch even een en bedaad nemen die het heel knap dient hebben. Geweldig goed eruit en viert is, zonder een wanklak. En dan kunnen we zien elkaar zeggen, zo kan het ik. En laten we daar alsjeblieft nog vasthouden.